jorden om je lengte volgt mij niet. En je zorg met me mee jou door. Hier in de weken jou lang, met het juist en lang borten. Cirkel voor het monument. En dat zijn de leerlingen van het Montessori College Arnhem, vergezeld van hun docenten, de leden van Pomiki Krakowa uit Krakau en Katie Slotboom en haar vrienden. En ik kan er ook bij melden dat ook Mia Núñez Contreras aanwezig is. En zij is een van de redacteuren van de Kinder Airborne krant. Die heeft u wellicht gezien. Een bijzonder initiatief van de stichting Airborne Region, die sinds vorig jaar een speciaal nummer uitgeeft van de zogenaamde Kinder Airborne krant, waarin scholieren en kinderen van het basisonderwijs hun ideeën, hun verhalen neerzetten, neerleggen rond alles wat met de Slag om Arnhem en met Operation Market Garden te maken heeft. And this is a sign of the new friendship in today's Europe. Children from Poland, children from the Netherlands. They are together the future of a free and righteous Europe. Thank you very much.